hoop dat ze Grammy, hoop ik, vanavond nog in bed zit. Als je niet liked. Maar als je nu snel kan liken, want ik doe dit. Ik hoop dat je hebt geliked. Ja, hoop ik. Dus laat deze maar even. Ze is helemaal in de stress. Ze is helemaal niet er zelf. Denk ik ook. Dat over mijn zusje, dat ik hem moet laten, hè? Is het bij je ouders dan? Nee. Mijn moeder zei ook al zo. Hey, Tammy. Hey, Tammy. Hey, Tammy. Huh? Maar hoe lang is ze gestopt dan? Pitam, het is Sammy. Het is Sammy. Oh ja, ja. Het is Sammy. Het ligt niet aan jou. Het ligt zeker niet aan jou, zei mijn moeder. Nee. En dat is wel goed, hè, schat? Sammy. Allah, Amisam, Maar waarom zal Papa, je eigenlijk niet Amela. even laten testen? Yamina.